Wat zijn ze aan het begin van de 3 dollar? Wat deze SM's op school is geslaagd. En bij een geboorte of waar ze me straalt. Of gewoon hem te zeggen dat ik van dich hou. Wie zijn het 6 of wat wordt verteld? Het gebroeg is hetzelfde in de ganse wereld. De kurk die knal en we brengen een toast met het glaas in de loop. Zeggen we proost. Hier zing weer proost op het vastelovens leven. Proost, want nu is het zo weer. Proost, dat een rondje wordt gegeven. Samen op je proosten op de vastelovens die. Santé de Fransoos, Nostro piedere en salute Spanjool. zo wordt het de bruis. Cheers, de eer. Maar hier in Limburg zeggen we proost op het vastelovens leven. Proost, want nu is het zo weer. Proost, dat een rondje wordt gegeven. Samen op je proosten op de vastelovens die. Proost op het vastelovens leven. Proost, want nu is het zo weer. Proost, dat een rondje wordt gegeven. Samen op je proosten op de vastelovens die. Wie zijn het 6 op wat wordt verteld? Het gebroeg is hetzelfde in de ganse wereld. De kurk die knalt en we brengen een toast met het glaas in de loop. Zeggen we proost.